Ik heb nog even gekeken naar wat apps om je slaapritme bij te houden. Maar Sleep Cycle lijkt over het algemeen gewoon hele goede reviews te krijgen. Nog deze app genaamd Sleep Score, die schijnt ook wel goed te zijn. Die zit niet met een subscription model, maar kost iets van €5. Maar lees vooral, zoals met alle apps, goed de reviews voordat je iets installeert. Om te kijken of het iets is wat je bevalt en wat je daadwerkelijk wil hebben. Maar over het algemeen lijkt die Sleep Cycle app, die zie ik eigenlijk in ieder lijstje voorbij komen als een vrij goede. Dus dat is altijd een optie als je dat graag wil. Oké, de volgende, op reis. Nou, daar heb je ook allerlei apps voor van alles en nog wat. Je kan met Travelist, de app, kan je een paklijst maken. Gewoon, ik ga op vakantie en ik neem mee. Kan je van tevoren mooi een lijstje maken, overzichtslijstje van wat je allemaal meeneemt. Voor het navigeren op vakantie heb je natuurlijk Google Maps en ook offline maps die je kan downloaden. Daar hebben we tijdens de cursus hebben we daar ook al aandacht aan besteed. Je kan in de Google Maps app kan je offline kaarten downloaden van een bepaald gebied. Tegenwoordig heb je overal in de EU kan je gewoon gebruik maken van je databundel. Dus is het niet nodig om offline kaarten te downloaden. En als je op vakantie gaat, kan je natuurlijk ook ervoor kiezen om een databundel voor het buitenland te kopen. Op het moment dat je bijvoorbeeld naar Azië of naar Amerika zou gaan. Wat nu af te raden is. Maar dan kan je dus een databundel nemen en alsnog gewoon via je Google Maps navigeren. Maar ik heb ook al een paar keer gehad dat ik op reis was en dat ik het gewoon te duur vond om een databundel te kopen voor die reis. En wat ik dan deed was gewoon via wifi in een hotel de kaarten van die dag downloaden. Gewoon waar ik naartoe zou gaan. Daar de Google Maps kaarten van te downloaden. En dan kon ik de hele dag gewoon navigeren via mijn Google Maps. En aan het einde van de dag gooide ik die kaarten weer weg om weer ruimte te maken. En kon ik voor de volgende dag weer opnieuw de kaarten downloaden. Dus dat werkt eigenlijk best goed. Anja, klopt het dat als je gebruik maakt van offline kaarten, dat je dan geen verkeersinformatie krijgt en eventuele omleidingen? Inderdaad, dat klopt. Die verkeersinformatie en zo, dat is allemaal live. Dus dat wordt de hele tijd wordt dat gewoon automatisch geüpdate. Ik moet eerlijk zeggen dat het alweer een poosje geleden is dat ik offline maps heb gebruikt. Maar toen ik het gebruikte, dan moest ik ook navigeren. Op het moment dat ik mijn route ging plannen, moest ik daadwerkelijk online zijn daarvoor. Want dan ging je dus inderdaad tijd en dergelijke berekenen, ook op basis van eventuele opstoppingen en dergelijke. Als ik mijn route probeerde te berekenen als ik offline was, dan ging dat gewoon niet. Maar ja, je kan dan natuurlijk wel je locatie zien op de kaart die je gedownload hebt. Dus op die manier kan je wel eigenlijk zoals je ouderwets met een kaart zou navigeren, kon je nog steeds prima navigeren. Je moet alleen wat beter opletten dan. En een beetje kaart kunnen lezen natuurlijk. apps zoals TripAdvisor, die vind ik zelf ontzettend handig om te kijken wat er in de buurt te zien is allemaal. Nou ja, als je een verre reis maakt, dan zal je ongetwijfeld met een reisgids in de hand zal je rondreizen. Maar een reisgids heeft natuurlijk niet alle informatie.
En apps zoals TripAdvisor, die laten gewoon weten wat er in de buurt qua bezienswaardigheden zijn. Dus dat zouden ook best wel dingen kunnen zijn die eigenlijk nog maar pas bestaan. Die nog niet in een reisgids of iets dergelijks zijn opgenomen. En een reisgids die haalt meestal ook de hoogtepunten een beetje eruit. Maar dat betekent ook dat dat de punten zijn waar ontzettend veel toeristen naartoe gaan. Want iedereen heeft een Lonely Planet reisgids. Dus als je met TripAdvisor kan je her en der nog plekken ontdekken die gewoon wat rustiger zijn, die wat onbekender zijn. Dus vind ik wel erg leuk. Nou, als je een zelf georganiseerde backpackvakantie of een rondreis doet en je hebt niet van tevoren alle hotels al gepland, dan kan je heel makkelijk via de booking.com app kan je hotels zoeken en boeken. Dus zelfs op het moment dat je... Nou ja, ik ben zelf recentelijk naar Japan geweest. Als je in Japan bent, daar kan je niet echt van uitgaan dat iedereen goed Engels spreekt. Dan kan je via de booking.com app kan je een hotel boeken. En dan zorgen mensen van die app ook dat er contact met de host wordt opgenomen. En dat jouw eventuele vragen worden beantwoord. Bijvoorbeeld of het mogelijk is dat je ietsje later aankomt. Dat, die communicatie wordt dan allemaal voor je geregeld. Dat is, ja, dat is extreem handig. Weersapps zijn natuurlijk handig om je dagelijkse bezigheden te plannen op vakantie. Misschien heb ik nog even een leuke anekdote over booking.com. Mm-hmm. We waren in Spanje, ook op, uit de Losse Pols. En toen dachten we, oh, we gaan even de naam, maar niet uit, Santiago. En dat was een mooi hotel en we dachten van, of bed and breakfast, oké, boeken. En toen reden we naar dat plaatsje, dachten we, maar dat konden we niet vinden. En wat bleek nou, we hadden het plaatsje Santiago in Peru geboekt. Of op Merida, maar goed, dus je moet wel heel goed uitkijken van boek je, want zijn gewoon, je hebt Hengelo Overijssel, je hebt Hengelo Gelderland. Mm. Dus dat je echt goed kijkt van waar heb ik geboekt en is het echt in de buurt en dat je niet ergens per ongeluk boekt in ver weg is dan. Dus dat je niet kunt vinden. Maar goed, dat was even een anekdote, dus dat heeft ons heel veel lachen in ieder geval opgeleverd. Ja. Ja, dat is mooi. Gelukkig dat het lachen was en dat je er niet goed chagrijnig over was. Nee, je boekt snel genoeg weer wat nieuws, dus dat kunnen we. Ja, dat is wel waar, ja. Maar het kost je vaak wel wat, inderdaad. Ja, ik heb wel een keertje een probleem gehad met vertraging met de trein, waardoor ik niet op tijd bij een hotel kon komen voordat ze hem zouden afsluiten. Maar nou ja, dat is zelfs met gesteggel via die app en een tussenpersoon en zo is dat helaas allemaal toch niet gelukt. Dus moesten we uiteindelijk uitwijken naar een ander hotel. Maar ja, dan ben je natuurlijk wel, als je van tevoren betaald hebt, je geld kwijt. Dus dat is dan wel erg jammer. Maar ja, dat zijn altijd dingen waar je rekening mee moet houden als je boekt via dat soort apps. Ja, je hebt ook currency converter apps. Dus eigenlijk van alles wat je ook online kan checken via de browser. Daar kun je ook apps van downloaden. Dus dan kan je op die manier kan je snel zien hoe duur iets is als je een andere munteenheid hebt dan waar je gewend aan bent. Translators, dus vertalers. Een van de beste in dat aspect is eigenlijk Google Translate. Wat je daarmee kan doen is heel veel. Je kan daar hele websites mee vertalen. Ik heb de app geïnstalleerd staan om gewoon Duitse en Spaanse websites gewoon heel makkelijk in het Engels of Nederlands weer te kunnen geven. En wat je daar ook mee kan doen, wat ontzettend handig is in bijvoorbeeld restaurants, is met gebruik van je camera kan je live vertalen. Dus je kan dan gewoon de app opstarten. Je kan met je camera kan je camera voor tekst houden. En dan verschijnt er in beeld wat
ja, de vertaalde tekst. Dus dat is echt heel erg handig. Dus het is gewoon een gratis app van Google. Absoluut de moeite waard om te downloaden. Ik zou zeggen, test het eens. Ik weet niet of ik hem kan laten zien. Oké, ik kan... ik kan tekst typen. Maar hier staat dus ook een icoontje van de camera. En heb ik iets... Wat zullen we doen? Van Nederlands naar Engels. Met de camera. Kijk hoor. Optimaliseren. Het ziet er niet uit. Maar goed, ik zal eens kijken of ik dat kan laten zien. Dit is een anti-prik muggenzalf. Even kijken. Nee, dat krijg ik helaas niet scherp. Nee. Maar ja, wat hij onder andere laat zien is... er staat op reis. Staat er op die tube. En daar maakt hij die traveling van en zo. Dus dat, je krijgt dan echt een soort van plaatje van de tekst die over de tekst in een andere taal, die in een andere taal is, legt hij er overheen. Dus het ziet er echt heel grappig uit. Hij is nu automatisch mijn PowerPoint aan het vertalen op mijn telefoon. Zo staat er. Travel list, packing list, navigate, Google Maps en offline maps, nearby, trip advisor staat er nu. Dus het ziet er echt heel grappig uit. Het is echt de moeite waard om die te downloaden. Hij is gewoon helemaal gratis. En ja, het is ontzettend makkelijk om dat gewoon te hebben. Ik was een aantal jaar geleden was ik in Slowakije en toen heeft het me echt... zo ontzettend geholpen in restaurants en in supermarkten en zo. Dus, en omdat het zo ontzettend snel gaat, kan je zelfs ingrediëntenlijsten van producten kan je gewoon makkelijk bekijken of er iets in zit waar je allergisch voor bent, bijvoorbeeld. Ja, je hebt apps voor die de wereldtijd laten zien. Dus dat is wel handig als je bijvoorbeeld ver weg op reis bent en je wil contact opnemen met de mensen thuis. Dat je gewoon even snel kan zien hoe laat het eigenlijk is thuis. Maar over het algemeen dan laat je smartphone dat zelf ook zien. Als ik op reis ben, dan verandert de klok die ik hier zo standaard in beeld heb op mijn lockscreen. Daar komt, als ik ver weg ben, komt daar zowel de lokale tijd als mijn thuistijd komt in beeld te staan naast elkaar. Dus vaak wordt dat automatisch, wordt dat ook altijd weer gegeven. Maar mocht dat niet het geval zijn, dan kun je dus inderdaad zo'n wereldtijd app kan je downloaden. En als je sowieso, als je familie hebt bijvoorbeeld op verschillende plekken van de wereld, dan kun je op die manier kun je ook in één oogopslag zien hoe laat het bij hun is. Je hebt apps zoals Travel Safe app, waar je in case of emergency telefoonnummers en dergelijke kan opgeven. Dat zijn vaak van die apps die ook je lockscreen aanpassen, zodat als mensen je telefoon vinden, dat ze heel makkelijk met een paar drukken op het scherm. Een paar klikken op het scherm kunnen ze dan een telefoonnummer bellen. Dus je hebt ook, en je kan daar vaak ook gegevens, zoals bijvoorbeeld medicijngebruik en medicijnen waar je bijvoorbeeld allergisch voor bent. Kun je bij dat soort dingen kun je die opgeven. Goed, jullie kennen vast ook apps zoals Skype wel. En Zoom, volgens mij heb je die ook voor de smartphone. Dus het is trouwens de allereerste keer dat ik Zoom gebruik. Dus ik weet er nog niet heel veel vanaf.
Je hebt ook een app genaamd Fiber. Dat is eigenlijk een variant, een alternatief op Skype. Die, wat ik begrepen heb, minder dataverbruik heeft. Dus die is gewoon wat efficiënter in datagebruik. Mocht je dus bijvoorbeeld op reis zijn en je moet gebruik maken van het datanetwerk, zal je dan minder verbruik of minder gebruik maken of minder data verbruiken als je Fiber gebruikt in plaats van Skype. Dus mocht je op reis zijn en daadwerkelijk gebruik maken, willen maken van dat soort apps, is het absoluut de moeite waard om even te kijken wat het dataverbruik is van die app en of je misschien een efficiëntere app kan gebruiken. Dat is Skype en Fiber. Dat zijn natuurlijk manieren om te videobellen. Je kan natuurlijk op reis, is het ook wel erg handig om bijvoorbeeld chat-apps te gebruiken. Nou, daar zijn natuurlijk ook heel veel alternatieven voor. Je hebt bijvoorbeeld WhatsApp. WhatsApp kennen jullie allemaal wel. WhatsApp die comprimeert plaatjes en video's. Dus als je een foto verstuurt of een video verstuurt, dan verstuur je nooit de beste kwaliteit. Dat is iets om rekening mee te houden. Betekent wel dat het efficiënter is in je dataverbruik. Als je bijvoorbeeld de app Hangouts gebruikt, dat is een app van Google en die zit meestal op een Android telefoon, zit die standaard geïnstalleerd. Die comprimeert foto's niet. Dat betekent wel dat je dus betere kwaliteit hebt, maar het kost ontzettend veel data. Dus dat heeft dan ook weer een nadeel. Bij veel van dat soort apps zou je ook nog kunnen nadenken over privacy. En wat dat betreft zou ik eigenlijk altijd kijken op internet wat mensen daarover zeggen. En goed nalezen wat je... wat de gebruikersovereenkomst is. En of ze dus inderdaad data eventueel aan derde partijen kunnen doorverkopen. WhatsApp is tegenwoordig van Facebook. Dus alle veiligheidsproblemen die je met Facebook hebt, kan je eigenlijk ook verwachten voor WhatsApp. Er zijn allerlei alternatieven voor. En een erg populair alternatief voor WhatsApp is de app Telegram. Kijken, zit hij in beeld? Ik weet niet of je het kan zien. Dat. Het bovenin staat hij. Het is een app. Het icoontje is een papieren vliegtuigje. Een blauwe cirkel met een papieren vliegtuigje erin. En die app die heet dus Telegram. En die schijnt qua privacy een stuk hoger te scoren dan bijvoorbeeld WhatsApp. Je hoeft dan ook niet je telefoonnummer aan mensen te geven. Dus dat scheelt. Je hebt gewoon een bepaald account. Maar je kan het wel weer koppelen aan je telefoonnummer, zodat je weer precies dezelfde functionaliteit hebt zoals WhatsApp. Dus er zijn allerlei alternatieven die je kan gebruiken voor dat soort dingen. Op reis zijn apps om voor je te geven zijn nog best wel handig. Je hebt, ik heb er twee genoemd op mijn sheet. Tippy en Piper. Voor iOS en voor Android. In ieder land is natuurlijk de customs, hoe heet het? De traditie rondom voor je geven is anders. Bij heel veel landen, bijvoorbeeld in het Midden-Oosten, daar wordt er van uitgegaan dat je fooi geeft. En dat soort apps die geven gewoon per land eigenlijk weer van of er van uitgegaan wordt dat je fooi geeft en welk percentage dan normaal is. In sommige andere landen namelijk wordt het zelfs als onbeleefd gezien als je fooi geeft. Dus een app is wel handig daarvoor. Of dat gewoon goed opzoeken in je reisgids. Dat zou je natuurlijk ook kunnen doen. Um,
Ja, ik ben ook wel benieuwd naar jullie ervaringen. Hebben jullie op reis ook favoriete apps? Of maken jullie vooral gebruik van reisgidsen of dat soort dingen? Ja, ik zie dat Paul wat zegt, maar die is nog muted. Booking.com is heel praktisch en TripAdvisor ook. En de vertaler heb ik ook wel eens gebruikt. Dus dat van Google. Dus dat is wel heel handig als je op een bepaald moment even niet uitkomt. Ja, dat is mijn ervaring ook inderdaad. Ja. Wij gaan nogal eens naar Tsjechië op vakantie. En je noemde net al een keer Slowakije, geloof ik. Nou ja, Tsjechië, daar brouw je ook helemaal niks van. En dat is heel erg fijn om zo'n vertaler bij de hand te hebben. Ja, absoluut inderdaad. Helemaal als je een ander soort script hebt dan gewoon, hoe noem je dat? Westerse lettertypes. Ja. Ik moet zeggen, als je dan weer terugreist en je komt in Duitsland, dan voel je toch weer een beetje meer thuis dan met die Tsjechische letters die vaak gewoon onleesbaar zijn. Ja, maar ja, zo'n app helpt daar inderdaad wel heel goed bij. Dus toen ik in Japan op vakantie was, had de app er wat meer moeite mee. Maar dat komt omdat die taal, Japans zelf, is fonetisch eigenlijk. Net zoals nou ja, onze taal. Maar bij het schrijven in het schrift maken ze dus ook gebruik van Chinese tekens. Chinese tekens, ja, die hebben gewoon een bepaalde betekenis. Dus als je die met de Google Translate app, als je die bekijkt, dan komt er echt een of andere esoterische verhaal komt er dan vaak uit. Waarvan je zelf maar moet, ja, een beetje zin moet geven aan wat er nou eigenlijk staat. Dus dat is vooral wel heel erg grappig, want inderdaad, één Chinees teken kan gewoon meerdere dingen betekenen. Het hangt dan vaak van de context af wat het precies betekent. Als je je Google Translate app er boven houdt, boven een woord of een zin, dan zie je verschillende woorden zie je oppop op je scherm en dan steeds weer vervangen worden door wat anders. En dat zijn dan die verschillende betekenissen. En vaak als je die dingen zo'n beetje samenvoegt, dan kan je wel ongeveer een betekenis achterhalen. Maar alsnog is het vrij tricky. Ik weet dat in Thailand was het nog veel lastiger, want daar is de betekenis ook afhankelijk van toonhoogte. Ach. Dus daar kun je op drie verschillende toonhoogten. En kijk, dat kan Google Translate niet aan. Ja, dat wordt dan niet Ja, dat weergegeven. is lastig. Het is moeilijk om dat te communiceren hoor. Ja, dat geloof ik wel, ja. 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 Kunnen ze in Thailand ook een beetje Engels of valt het tegen? Jawel, jawel. Redelijk, redelijk. Ja. Ja, in Japan kunnen ze dat ook wel, maar je merkt dat die mensen het een beetje dus gênant vinden of zo, omdat ze er niet heel goed in zijn. Maar het Dus. gemiddelde niveau, vooral als je in het binnenland komt, dat ligt bij ons op ongeveer groep 7, groep 6, groep 7 van de basisschool. En dan houdt het op. Ja, dat maakt het best wel lastig Ja. communiceren als je iets ingewikkelders wil vragen, inderdaad. Maar meestal inderdaad werkt zo'n translator wel redelijk goed. Maar er zijn inderdaad bepaalde uitzonderingen. Helemaal als het gaat om symbolen die inderdaad contextafhankelijk zijn. Je moet geen spreekwoorden gebruiken, want dan wordt het helemaal erg. Dat klopt, Ja. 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 Spreekwoorden zijn helemaal ellende, inderdaad. Maar dan krijg je soms wel hele grappige resultaten. Maar grappige resultaten kun je ook krijgen als je een stukje tekst wilt maken met swipen. En dan krijg je ook soms hele andere woorden Ja. dan je bedoeld hebt. Ja, zeker. Ja, autocorrect is daar sowieso al goed in. Je hebt gewoon allerlei websites die de meest maffe autocorrect fouten verzamelen. En daar kun je nog wel flink om lachen, inderdaad. Ja, ik ben zelf recentelijk verhuisd.
En je kan dus ook met allerlei apps, kan je je huis, of die kunnen helpen om je huis in te richten. Waterpas app hebben we sowieso al voorbij laten komen. Dus de iHandy of Bubble Level, daar kan je makkelijk met je telefoon, of kan je makkelijk je telefoon als waterpas gebruiken. Dus als je eventjes geen waterpas bij de hand hebt, dan kun je daar gewoon een app voor downloaden. Zaklamp is altijd handig natuurlijk. Maar je hebt ook apps waarmee je door gewoon met je camera, met je camera rond te gaan in een kamer, kan je via zo'n app kan je de maten van een ruimte schatten. En dat is eigenlijk best wel handig. Hij is ook nog best wel redelijk precies. Dus er zijn verschillende apps voor. Je zou eigenlijk even moeten googlen wat nu een heel goede is. Destijds heb ik er best wel veel geprobeerd, maar ik heb ze nu niet meer geïnstalleerd staan. En bedoel je dan die maten op foto zetten en zo? Nee, echt het inschatten wat een afstand is door middel van je camera. Magic Plan, dat is er bijvoorbeeld eentje die wel veel gebruikt wordt. Dus dat is een app. Je geeft dan aan op de foto hoe lang je muur is en waar de hoek begint. En dan geeft hij zelf aan op basis dus van de camera hoe lang dat ongeveer is. En dat kan je ook om laten zetten in een plattegrondje. Dus dat is nog best wel leuk. Voor echt de volledige functionaliteit moet je de app wel kopen. Dat kost wel weer een paar euro. Maar het is best wel handig, al met al. Je hebt ook dingen als home styler apps. Zoals bijvoorbeeld degene van Autodesk. Die is ook best wel grappig. Daar kan je dus inderdaad meubels kan je gewoon op een 3D-plattegrond kan je die neerzetten. Zodat je vast een beetje een inschatting kan maken van hoe dat allemaal uitkomt. Je hebt een app om een compositie op je muur te maken. Als je bijvoorbeeld heel veel verschillende foto's of heel verschillende lijstjes op een muur wil hangen, boven je bank bijvoorbeeld, kan je gewoon de formaten kan je opgeven. En op die manier kan je het in de app kan je het op een plek slepen. En dan kijken of het er een beetje goed uitziet. Voordat je daadwerkelijk gaten gaat boren in je muur. En IKEA heeft ook een augmented reality app. Die is best grappig. Je kan er gewoon IKEA meubelen. Kan je weergeven in jouw kamer. Dus je kijkt dan gewoon met de camera, kijk je gewoon naar jouw kamer. En dan kan je uit de IKEA-catalogus kan je een tafel of een kast of iets dergelijks kan je selecteren. En die kan je dus op dat camerabeeld, via augmented reality, kan je die dus op een plek in jouw kamer slepen. En je kan er dan zelfs zo omheen lopen om te kijken hoe dat ongeveer staat in jouw kamer. Dus dat is best wel een hele grappige toepassing van augmented reality. Augmented reality betekent feitelijk toegevoegd aan de werkelijkheid. En daar gaan we zo ook nog eventjes over praten. Dus dan gaan we het hebben over augmented reality en VR. En hoe je dat zo kan gebruiken op je smartphone. Maar een augmented reality app is dus bijvoorbeeld die van IKEA. Je hebt ook heel veel spelletjes die bijvoorbeeld augmented reality dingetjes hebben. Dat je bijvoorbeeld een avatar, dus een poppetje uit een spelwereld, dat je die weer kan geven alsof die in de echte wereld staat. Door gewoon met je camera aan te zetten en dan zie je op je scherm zie je zo'n poppetje in de echte wereld en kan je er ook omheen lopen en zo. Dus dat is best leuk. Goed. Je hebt, voor de rest heb je nog echt massa's aan maffe apps die voor allerlei dingen handig zouden kunnen zijn. Je hebt apps die assisteren met fotograferen. Dus als je goede foto's wil maken die dan het licht meten, laten zien hoe je je witbalans ongeveer moet instellen.
hoe je ISO zou moeten instellen. Dat soort dingen. Dat is natuurlijk handig. Veer is ook handig voor filmen. Dus ik heb hier camera51.com via die website. Kan je dus een app vinden. Je hebt apps die make-up en haarstijl laten uitproberen. Dat is eigenlijk augmented reality. Dus dat wordt gewoon op geprojecteerd op een beeld van jezelf. Dus bijvoorbeeld maak je een foto van jezelf en dan kan je verschillende dingen uitproberen. Nou, zaklamp app hebben we al besproken. Dat is natuurlijk ontzettend handig. Meestal zit dat ook standaard al. Dat je je zaklamp aan kan zetten in je system tray. Dat is dus als je... Even wachten of je dit laat zien. Ik zet hem even iets minder fel. Ik heb een feller gezet hier voor me. Kijk, dit is de system tray. Er staat onder andere je bluetooth en dergelijke staat daar. Dus als je bovenin zo naar beneden sleept, dan krijg je je notifications en je system tray. Nou, daar staat vaak ook een zaklamp die je kan selecteren, waardoor je je zaklamp aan kan zetten. Dat is bij mij nu het geval. En anders kan je je zaklamp vaak ook bedienen via je camera-app. Dus de meeste camera-apps die hebben ook een optie om je zaklamp aan en uit te schakelen. Waar we het eerder ook al over gehad hebben, omdat dat heel erg handig is bij filmen in een donkere ruimte bijvoorbeeld, om je zaklamp standaard aan te hebben. En voor fotograferen is het ook wel handig, want een flits is natuurlijk maar een momentopname. Maar het is handig om, als je een foto maakt in een redelijk donkere ruimte, om dan al te kunnen zien waar je ongeveer op de foto gaat zetten. Ja, je hebt dingen als windsnelheidmeters. Die meten de wind over het algemeen door middel van je microfoon. Dus dan hou je je telefoon omhoog en dan kan je op die manier kan je de wind meten. Dus dat is bijvoorbeeld wel handig als je gaat zeilen of zo. Je hebt apps waar je instrumenten mee kan stemmen. Als je bijvoorbeeld gitaar wil spelen en je bent het apparaatje vergeten om goed te stemmen, dan kan je dat ook heel prima via een app doen. Dus dat is nog best wel nauwkeurig ook. Dan laat hij gewoon zien voor welke toon, voor welke noot je aanslaat. Welke hij denkt dat je aanslaat, dus hoe dicht je erbij in de buurt zit. En dan laat hij, dan laat hij dus zien of je meer of minder in de buurt komt als je je snaren op spanning zet. Je hebt apps om te scannen. Als je bijvoorbeeld een scan van het een of ander, van een brief bijvoorbeeld, moet opsturen. Ja, je kan natuurlijk gewoon een foto ervan maken en dat opsturen. Maar als je, als je een scan-app gebruikt, dan haalt hij de achtergrond weg en verhoogt hij de contrast in een document. Dus op die manier kan je eigenlijk een netter document maken dan als je gewoon een foto maakt. En hij maakt het meestal dan ook puur zwart-wit, zodat het gewoon goed leesbaar is. En als je gewoon een foto maakt, dan heb je vaak toch wel net weer een beetje blauwig of net weer een beetje gelig is, afhankelijk van je witbalans en je kleur van het licht die je op dat moment hebt. Apps zoals Shazam, die luisteren via je telefoon naar muziek en laat je weten welk nummer dat is. Dus als je iets hoort op de radio of iets dergelijks en je hebt gemist wat voor hoe het nummer heet, dan heb je Shazam. Als je die app opent, dan staat er hier tikken voor Shazam. Dus als ik dan muziek op heb en ik klik hierop, dan gaat hij luisteren. Dat is nu aan het doen, maar ik heb geen muziek op. En dan geeft hij dus nummer, de naam en de artiest geeft hij dan weer na verloop van tijd. Ik gebruik het programma vrij veel, maar hij kent de muziek van de laatste 20 jaar feilloos. Ja, dat is ook mijn ervaring. Als hij in het Duits komt, dan wordt het iets moeilijker. Ja? Pakt hij niet alles. Oké. Nou, ik merk inderdaad ook dat hij best wel veel pakt. Ja. Ik heb zelfs al gehad dat ik ergens was bij een...
een evenement waar ze een DJ hadden. Dus die mixte natuurlijk verschillende nummers door elkaar. Maar bij de stukjes wat wel echt gewoon duidelijk één nummer was, dan pikt hij ook die nummers. Die pikt hij gewoon prima op. Hij hoeft echt soms maar een paar tonen te horen voordat hij al het goede antwoord geeft. Is het vergelijkbaar met Soundhound? Ja. Soundhound is ook eigenlijk hetzelfde, hè? Of niet? Volgens mij wel. Even kijken wat dat... Ja, ik heb dat. Dat ziet er zo uit. Even kijken. Oh, wat heb ik... Waar heb ik mijn... Nee, zo. Oh ja, ja. Ja, volgens mij is dat inderdaad een... ja, inderdaad, dat is vergelijkbaar. Dan krijg je ook teksten bij. Ja, ik zie het inderdaad, lyrics. Hoe heet dat programma? Soundhound. Dus geluidhond. Ja. Maar als je gewoon op de playlist kijkt van je app van je favoriete zender, dan zie je de nummers er ook. Ja, maar dit is als je bijvoorbeeld een café binnenloopt en je denkt van, hé, wat een leuk nummer. Dan start je die app en dan laat hij gewoon in beeld zien welk nummer dat is. Dan kun je op je Spotify kun je een playlist maken met die muziek. Ja. Kun je toevoegen en dan kun je hem gewoon later weer terugdraaien. Ja, klopt. Dat is met Shazam ook. En Shazam die houdt ook een lijst bij van alle nummers die je geanalyseerd hebt. Dus dan kan je makkelijk kan je het allemaal weer terugvinden. Ja, dus dat is best wel een leuke en handige app, vind ik zelf. Ja, je hebt ook heel veel hele flauwe apps, zoals bijvoorbeeld Scheetvoorspeller, die voorspelt of je scheten gaat laten op basis van bijvoorbeeld wat je gegeten hebt. Je hebt Baby Hell vertaler, je hebt ook Kat en Miauw vertalers en zo. Die zijn allemaal niet zo exact en als je je... baby of je kat kent, dan weet je precies wat hij wil zeggen met een miauwtje of een geluidje. Je hebt apps zoals kattenspeeltjes. Dat is mijn ervaring, werkt fantastisch op een tablet. Dus dan heb je een beeldvullende app waar je bijvoorbeeld muisjes of visjes of iets dergelijks ziet. En als zo'n kat dan iets pakt, dan raakt hij natuurlijk met zijn pootje het scherm aan. Dus dat detecteert zo'n app. En dan verdwijnt hetgene wat hij aangeraakt heeft. En komt weer iets nieuws in beeld. En dan kan je zelf scoren bijhouden en zo. Dat is echt ontzettend grappig. Niet alle katten die kijken er daadwerkelijk naar. Maar sommige katten wel. En dan is het best amusant. Pas je één keer in zoveel tijd een nieuw scherm. Maar goed. Nou, dat valt wel mee eigenlijk. Katten die gebruiken meestal nagels er niet zozeer bij. Dus, en je telefoon die, is ook weer niet zo krasgevoelig dat je daar echt kras van krijgt. Of je tablet. Ik heb er tenminste nooit problemen mee gehad bij de kat die ik had die daar daadwerkelijk op reageerde. De huidige kat die vindt het allemaal niet zo boeiend. Dus... met mijn huidige kat, die kijkt dan wel weer naar katten tv. Dan kan je op YouTube kan je video's zoeken dat je gewoon vogeltjes en dergelijke ziet. En als ik dat op tv zet, dan zit mijn kat wel gefascineerd te kijken. De app Yo, ik weet eigenlijk niet of die nog steeds actief is. Maar dat was een soort van messaging app waar je mensen kon toevoegen en dergelijke. Maar het enige wat je kon doen was Yo doorsturen en dat is het. Oké, we hebben ook nog maar 9 minuten, dat is goede timing. Dan ga ik het even hebben over augmented reality en VR. Nou, augmented reality, ik had het al iets over verteld in de context van die IKEA-app, waar je dus je meubels kan laten zien in je kamer. De Google Translate-app... met de camera is eigenlijk ook een voorbeeld van een augmented reality app. Want als je met je camera over de echte wereld gaat, krijg je dus een overlay met vertaalde tekst. Dus dat is feitelijk is dat augmented reality. Maar augmented reality, daar kan je in theorie dan nog veel meer mee. Je had destijds
Google Glasses. Dat is niet echt een denderend succes geworden. Maar tegenwoordig heb je nog steeds van Microsoft heb je ook een augmented reality bril. Daarmee kan je dus gewoon daadwerkelijk door die bril naar de echte wereld kijken. Maar je ziet dus een digitaal beeld eroverheen. Je kan met die Microsoft bril kun je bijvoorbeeld ook 3D-objecten kan je voor je projecteren. En op die manier kan je spelletjes spelen. Je kan extra informatie kan je laten zien. Bijvoorbeeld als je door een museum loopt met zo'n bril, kan je informatie bij verschillende kunstwerken tonen. Zonder dat er dus een bordje bij hoeft te staan. Of het bordje dan vrij kort houden en dan via zo'n bril meer informatie geven. Het wordt her en der ook wel gebruikt. Er was afgelopen zomer was bijvoorbeeld in Tetum in Enschede was er een expositie die specifiek gebruik maakte van augmented reality. Waarbij je zowel meer informatie bij verschillende kunstwerken kon lezen, als wel een soort van mini-spelletje spelen in de zaal. Waar je achter een avatar aan kon lopen, bijvoorbeeld. Of verschillende bubbels verzamelen in een ruimte. Dus dat was best leuk. Dat is ook leuk verzonnen. Een andere augmented reality app is bijvoorbeeld SkyMaps. SkyMaps is van Google. Wat dat doet, is die laat een kaart zien van de sterren. Van de sterrenhemel. Als je je telefoon beweegt. Dus even kijken of ik hem nu geïnstalleerd heb. Zo, kunnen we niet. Helemaal bewolkt. Ja, maar dat maakt niet uit. Dus hij gaat uit van jouw coördinaten en van hoe je je telefoon houdt ten opzichte van waar je locatie is. En op basis daarvan laat hij de sterrenhemel zien. Dus dat is een ontzettend leuke app, omdat je je kan bijvoorbeeld grote beer zoeken, verschillende sterrenbeelden. En je kan kijken waar de planeten ook zijn op dat moment. Dus als je bijvoorbeeld nieuws wat dat betreft een beetje bijhoudt, dan weet je vanaf wanneer tot wanneer bijvoorbeeld Saturnus zichtbaar is aan de hemel. En dan kan je heel makkelijk via SkyMaps kan je opzoeken waar je ongeveer moet kijken. En Saturnus bijvoorbeeld, dan kan je met een goede verrekijker kan je al de ring eromheen zien. Dus dan helpt zo'n app heel goed om de precieze locatie waar je verrekijker of je telescoop op moet richten, makkelijk terug te vinden. Nee, ik heb hem nu niet geïnstalleerd staan. Maar het is een gratis app. En het is echt super leuk om te installeren als je een beetje als je het leuk vindt om een beetje sterren te kijken. Virtual reality. Virtual reality is anders dan augmented reality. Augmented reality laat een toevoeging op de werkelijkheid zijn. En virtual reality zorgt ervoor dat je een virtuele werkelijkheid instapt. Dus een alternatieve werkelijkheid. Je kan met virtual realities, dus inderdaad in een virtuele wereld kan je rondkijken. Je hebt verschillende spelletjes en educatieve programma's die daar heel tactisch gebruik van maken. Educatieve toepassingen werken trouwens ook voor augmented reality. Via augmented reality kan je bijvoorbeeld ook mensen trainen. Bijvoorbeeld dat je bij een of andere machine staat en dat die weergeeft waar de verschillende onderdelen zitten en hoe die onderdelen met elkaar samenhangen. Virtual reality kan dus ook gebruikt worden om mensen te trainen in bepaalde situaties. Je hebt dan dus inderdaad een virtual reality bril op. Je ziet in beeld zie je ook bij VCB PowerPoint zie je een virtual reality bril waar je gewoon je smartphone in kan steken. Dus dat is een plastic bril die je gewoon op kan zetten. En er zit dat witte deel, dat is een lade waar je je smartphone in kan doen.
Daarbovenop, daar zit een kartonnen variant. Die kartonnen variant die kan je soms gratis op evenementen krijgen. Maar je kan ze ook voor een paar euro, volgens mij iets van 4 euro of zo, kan je dat soort kartonnen dingen kan je online kopen. En dan kan je ook gewoon heel simpel je smartphone in doen. En dan kan je virtual reality bekijken. Wat je dan kan doen, zo'n bril aan de binnenkant, er zitten twee lensjes in, voor ieder oog één. En wat het ook doet, is zorgen dat er een soort van barrière tussen de twee ogen zit. Dus met ieder oog zie je een ander beeldje. En je hebt dan in een virtual reality app, heb je bijvoorbeeld virtual reality rollercoaster. Dat is dus een... even kijken. Ik zal hem eens opstarten. Dan heb je een achtbaan in virtual reality. Nou, dit zijn wel echt van die dingen die veel leuker zijn om op de club te kijken. En dan heb je twee beeldjes. Één voor ieder oog. Die je in zo'n bril wordt dat dus ook per oog weergegeven. En zoals je ziet is de ene is ietsje meer naar opzij dan de ander. En omdat je met het ene oog het ene beeldje bekijkt en met de andere oog het andere beeldje, zie je dus 3D. Zie je die wereld in 3D. Even kijken. Ik, ja. Door de cursor dan op een bepaalde punt te zetten, kan ik hem activeren. En nou is hij aan het gaan. Dus hoe jullie het bekijken, nu is achterstevoren. Dus je ziet de achterkant van het karretje in plaats van de voorkant. Maar nou ja, zo ziet zo'n app er dan uit. Je kan rondkijken terwijl je gaat. Met zo'n bril is dat echt heel erg leuk. Dus je kan ook naar beneden en naar boven kijken. En naar opzij. Dus dat zijn virtual reality apps. Je kan ook op YouTube, gewoon via de normale YouTube app die je al geïnstalleerd hebt in je, op je telefoon. Kan je ook zoeken naar virtual reality video's of 360 graden 3D video's. Dus als je intypt 360 3D video, dan verschijnen er verschillende video's. Even kijken. VR. Kijk, nu heb ik een reclame die oppopt. Ik klik hem weg en dan laat ik het aan jullie zien. Dit is eentje met haaien. Zie je? Dan zie je... Het wordt een beetje donker. Dan zie je dus inderdaad twee beeldjes. Voor ieder oog. Eén. Zo werkt dat. Nou, zo'n bril, zo'n, zelfs die plastic bril die je in beeld ziet liggen. Dat, zo'n ding die kan je al voor een paar euro bij de Action kopen. Dat is best wel een leuke gimmick om te hebben. Je sloopt ze niet zo snel. Dus het is wel de moeite waard om gewoon eentje te kopen en een paar video's te bekijken op die manier. Het is vooral voor de grap, maar je kan wel allerlei apps downloaden die daar wat leuks mee doen. Dus je hebt gewoon video's dat je bijvoorbeeld inderdaad onder water zit. Je hebt van die rollercoasters, dus achtbanen. Je hebt ook video's bijvoorbeeld van daadwerkelijk achtbanen. Dus bijvoorbeeld dat in de Efteling iemand met een 360 graden 3D-camera is gaan filmen. Dus dan kan je ook helemaal om je heen kijken en zo. In de achtbaan. Dan is het echt net of je het zelf meemaakt. Het is ook heel leuk op het moment dat je
als het ware naar zo'n achtbaan video kijkt, dan voel je het haast in je buik, omdat je gewoon alles om je heen lijkt achtbaan te zijn. Dus ja, dat is echt wel heel tof. Nou, hier heb ik wat voorbeelden inderdaad. Hier zie je ook zo'n plastic variant en een kartonnen variant van zo'n virtual reality bril. Dus ja, het kost echt maar een paar euro. Het is echt een leuke gimmick. De meest veel voorkomende plastic variant is eigenlijk die onderste. Destijds, als je een Samsung telefoon kocht, dan kreeg je ook gratis een Samsung zo'n plastic variant. Kon je erbij krijgen voor een bescheiden bedrag extra. Maar inderdaad, bij de Action en dergelijke kan je ze ook wel heel vaak kopen. Nou, je ziet hier dus ook een voorbeeld van augmented reality. Wat je bovenin ziet, dat is, volgens mij is dit een Google Glasses. Of ik weet eigenlijk niet hoe de nieuwste Google app wat dat betreft heet. Daar kun je dus inderdaad rondkijken op straat en dan kun je allerlei extra informatie kan je aanklikken. Van wat je ziet om je heen. Nou, dat werkt op sommige locaties natuurlijk beter dan op andere locaties. Wat je onderaan ziet, dat is een bepaalde QR-code. Als je dan met je camera via zo'n app naar zo'n code kijkt, dan plopt ineens, op basis van die QR-code, plopt er een 3D-object ineens tevoorschijn op je scherm. En kan je er inderdaad ook weer gewoon omheen lopen. Ik heb dat ook wel gezien met een horloge bijvoorbeeld. Dat je een strookje papier waar een QR-code op stond. Er waren meerdere QR-codes. Die kon je dan om je pols heen doen. En zodra je camera met die app dan die code oppikte. En dan zag je een horloge. Een daadwerkelijk horloge geprojecteerd op je pols. En dan kon je dus ook de kleur van het horloge en dergelijke kon je gewoon instellen. Om te kijken hoe het stond. Dus er worden allemaal leuke dingen mee gedaan. En er zijn dus ook heel veel grappige toepassingen in spelletjes. Zoals wat je ook ziet is in Pokémon Go kan je bijvoorbeeld de Pokémon die je vangt, die kan je in je kamer weergeven via de augmented reality functie in die app. Dus ja, dat was het. Wat ik hierover wou vertellen. Begrijp ik het goed dat je met een mobiele telefoon veel meer kunt doen dan alleen bellen? Ja, absoluut. Ja. En dit soort dingen, dat is gewoon ontzettend leuk om dat gewoon een keertje te verkennen en te bekijken. En, moet je echt meer experimenteren? Ja, absoluut. Dat is eigenlijk de beste manier om het te leren. En tegenwoordig is het ook zo makkelijk om gewoon accessoires en dergelijke voor je telefoon te kopen via, via internet, via, hoe heet dat, Wish of AliExpress. Of om gewoon bij de Action of iets dergelijks van alles te kopen. Dus koptelefoontjes, van die camera attachments en dingen als zo'n VR-bril en zo. Die kan je heel goedkoop kan je daar aankomen. Dat is ontzettend slecht, leuk. Slecht voor de plaatselijke handel, hè? Ja. In principe wel. Ja. Dat klopt. Maar ja, dat zijn ook echt van die gimmick-items. Ja, de kwaliteit die je daar ook binnenhaalt, dat is vaak heel slecht. Mm, ja, maar als je eventjes iets wil uitproberen, is het wel... Dan is het goed. Ja. Mm. En mocht het bevallen, dan kan je altijd gewoon een betere kopen. Soms wel. De Consumentenbond heeft daar wel onderzoek naar gedaan. Hè? Er zijn best artikelen bij van Action die heel goed zijn, maar er zijn er ook bij die ondeugdelijk zijn en gevaarlijk. Ja, klopt. Dus je moet goed uitkijken. Ja. Ja, daar wordt wel regelmatig onderzoek naar gedaan, inderdaad. QR-codes, heb je daar een speciale app voor nodig of gaat het ook gewoon met je gewone fototoestel? Ik heb daar zelf heb ik een speciale app voor. Oké. Dus vaak is het zo dat als je iets voor
als je een QR-code nodig hebt voor iets, dan is dat vaak ook in een app ingebouwd, weet je wel. Als je bijvoorbeeld in een museum rondloopt en daar hebben ze QR-codes geplaatst bij verschillende kunstwerken, dan download je meestal voor de expositie een bepaalde app. Dus dat, vaak zit dat ingebouwd. Maar ik heb zelf heb ik een app die niet alleen QR-codes kan lezen, maar ook streepjescodes en datamatrices. Dus dat is eigenlijk een alternatief voor QR-codes. Ja, ja. Die kan gewoon meer dan alleen maar QR-codes. Zelf vind ik het wel handig om een aparte app te gebruiken. Okay. Maar het is niet per se nodig. Kijken welke ik ervoor heb. Ik heb Lightning QR. Ik heb zelf QuickScan. Oh ja, QuickScan is inderdaad ook een goeie. Ja. Ja. Die heb ik ook wel gebruikt, inderdaad. Ik heb nu Lightning QR. En volgens mij was dat ooit een keertje omdat QuickScan die deed of dat ik de naam ervan kwijt was of iets dergelijks. Maar je kan er inderdaad allerlei apps voor downloaden. Oké. Ah ja, nog een paar jaar geleden, toen we naar die beurs geweest zijn in Amsterdam, toen hadden we zo'n virtual reality app, zo'n rollercoaster die door space heen ging. Ja. Die kan ik niet meer vinden, eigenlijk. Dus even kijken. Het zou kunnen dat ik hem hier nog heb. Die vond ik eigenlijk wel mooi. Nee, heb ik ook niet meer staan. Ik heb wel een spelletje staan in Space. Ja. Maar nee, ik heb hem ook niet meer staan. Ik zou eventjes in mijn app history kunnen kijken naar of het ergens staat. Kijk hoor. In je Play Store kan je namelijk al je apps die je ooit hebt geïnstalleerd, kan je terugvinden. Ja. Ik zie hier VR Cosmic Rollercoaster. Cosmic, ja, dat zou best wel eens kunnen. VR Cosmic Rollercoaster heet die. Van de maker Raiz, R-A-I-Z. Mm-hmm. Oké. Ik denk dat dat hem was. Ja, oké, bedankt. Even kijken. Ja, voor de rest zijn het allemaal of natuur of stad. Anja, hartstikke bedankt voor al die kennis die je op ons hebt bijgebracht. Ja, geen probleem. Ja, de ochtend, de mogelijkheden van de smartphone. Geweldig. Ja, jullie hebben allemaal de handleiding natuurlijk waar je alles nog een keer rustig kan nalezen. Ja, helemaal goed.